terug. In dit filmpje zal ik de adventskalender van Essence unboxen. Deze adventskalender weegt niet veel, maar die producten die in zitten zijn helemaal leuk. Er zijn 3 ladjes, elke dag doe je eentje open en dan geniet van elke ochtend. Wat ik helemaal leuk vond is dat de producten die in zitten, ze hebben gewoon een lijn. Bijvoorbeeld voor nagels. Eerst hebben we een mini primer gekregen. Dit is een mini nail primer. Alle producten zijn van Essence. En dit is ook een vegan product. Eigenlijk bijna alle producten zijn ook vegan. Volgend krijgen we een mini nude nail polish. En deze is een heel subtiele kleur. Ik denk een huidkleur. Eigenlijk ja, precies huidkleur. Daarna krijgen we wat stickers. Het zegt nail jewelry stickers. Dus eerst doe je de primer. Daarna je nagellak. Daarna doe je sticker. En moet je gewoon een beetje pushen. Die stickers zijn met een thema van kerst. Maar ik denk ook heel veel stickers kun je gebruiken tijdens het jaar. Dus maakt niet uit of het kerst is. Ja, zeker niet Christmas of Merry Christmas. Maar wel andere stickers. En daarna laatste nagelproduct is een mini fix and gloss topcoat. Dus dat is ook belangrijk voor de sticker om die te fixen. Op je nagellak doe je gewoon deze topcoat. Wat ik heel leuk over deze combinatie vond is dat je meteen alles hebt wat je nodig hebt. Je hebt de basecoat, nagellakken, je hebt wat stickers als je moois wat creatiefs wat wilt doen. En je hebt ook een topcoat. Daarna hebben we 4 producten voor lippen gekregen. Ik vind altijd producten voor lippen gewoon echt geweldig. Dus ik was ook heel blij dat er 4 in zitten. Oké, wij beginnen met lip scrub. En dat is with Caring Sweet Almond Oil. Maar niet alleen almondolie, maar ook met almond particles die scrubben je lippen. Hier kun je zien de kleur is purple met die particles en die ruikt heel zoet. Ja, bubblegum. Volgend krijgen we een lipbalm. Dat is Caring Lip Balm with Sweet Almond weer en Coconut Oil. Deze ruikt eigenlijk precies hetzelfde. Heel zoet. Caring Lip Balm with Sweet Almond Oil, Coconut Oil en Vitamin E voor super soft lips. Oké, volgend krijgen we een Juicy Bomb en dit is een lip gloss. Een shiny lip gloss van Essence Proud Pitaya. Ik denk dat het ruikt met pitaya en ja, je krijgt een beetje exotic geur. Het ruikt geweldig. Ik ben helemaal ook blij met dit product. Volgende krijgen we een lipstick in een heel mooie verpakking. Deze is een kleur van zwart en goud. Ik denk dat deze lijn van verpakking is speciaal voor kerst. Oké, en de kleur van de lipstick is ook subtiel en mooi. Ik ben een beetje moe dat in elke adventskalender krijgen we een rode passiekleur. Dus hier is gewoon prima mooie kalmerende kleur voor je lippen. Oké, ik heb dit gepakt omdat verder hebben we ook wat producten van deze lijn gekregen. En dit is mascara Eye Extreme. Het is een volume mascara voor extreme volume. Ultra black. Ik weet niet wat ultra black betekent. Eigenlijk ik denk allemaal mascara zijn gewoon zwart. Maar deze, oké, deze is ultra zwart. En ook, het is de eerste keer dat ik zie op een verpakking dat het zegt ophthalmologically approved. Oké, dus dat is goedgekeurd door optician. Dat is leuk om te weten. En wij hebben nog 1 product gekregen van deze lijn. En dit is een oogpotlood in een kleur van zwart. Is het extreme black? Nee, dat zegt het niet. Het is gewoon zwarte kleur. En dat is eyeliner en die is gewoon echt simpele potlood. Dus niet retractable. Ik ben een beetje spoiled met adventskalender van Look Fantastic. Daar krijgen we een retractable oogpotlood en dat vond ik geweldig. Maar dit is niet retractable. Helaas. Daarna krijgen we heel veel accessoires. Die zijn ook
leuk. Bijvoorbeeld, eerst krijgen we deze 2 elastiekjes in een heel leuke en gezellige kleuren. Ik ga deze elastiekjes zeker dragen. En ik vind, ja, ze zijn misschien een beetje een kinderachtige kleuren. Maar ik vind ook dat soms wil je een beetje kleur in je leven. Dan, wat denken jullie dat dit is? Dit is een spiegel. Een heel luxe verpakking. Maar ook denk ik dat deze cover heel handig is. Omdat hier hebben we geen cover op de spiegel. Maar ook een hele mooie achtergrond. Ja, ik denk dat het een hele goede spiegel is. Voor je tas is het gewoon prima. Dit product is zo klein. Dus misschien weet je niet wat dat is. Dit is een wimperkruller. Het is de eerste keer dat ik zie dat het zo werkt. Dus je maakt hier dit open. En dan gewoon zo gebruik je op je ogen. Heel handig. Heel handig dat het zo klein is. En dan past die in je tas. En dit is gewoon prima. Dat is echt de eerste keer dat ik zie dat het zo klein is. Verder hebben we nog wat producten voor ogen gekregen. Eerst zijn er 2 brushes voor de ogen. Voor oogschaduw. Met deze breng je de oogschaduw op. En met deze blend je. Bijvoorbeeld als je 2 kleuren doet, breng je die aan met deze brush. En dan moet je die inblenden tussen elkaar, dat er geen lijn tussen zit. Dus dan gebruik je deze brush. Daarna krijgen we een brush voor de wenkbrauwen. Ik heb eigenlijk geen brush voor de wenkbrauwen, omdat meestal heb je deze in het product voor je wenkbrauwen. Dus met dit kun je gewoon heel lekker je wenkbrauwen borstelen. En dan zijn ze helemaal prima. En dan gebruik je ook deze spiegel. Eigenlijk in een van de tv-shows op Netflix heb ik gezien dat een meisje gebruikte gewoon een tandenborstel voor de wenkbrauwen. Dus dat vond ik gewoon relaxed en chill. Prima dat mensen gewoon geen druk voelen om speciale producten te gebruiken. Verder hebben we 2 sponges gekregen. Deze zijn mini sponges en jullie zien alleen maar 1. Omdat tweede gebruik ik al. Ik gebruik die voor de highlighter. Dus hier heb ik highlighter. En deze is nog schoon. Maar eigenlijk zie ik nu heel veel sparkles. Dus dit ga ik ook zelf gebruiken. Eigenlijk denk ik dat deze spons niet zo lekker in je handen zit. Omdat die is zo klein. En dan gewoon, het is niet helemaal handig. Ik denk ook dat je kan gewoon een grote spons gebruiken. Elke grote spons heeft een scherp eind. En dat is genoeg om je make-up scherp en precies aan te brengen. Daarna krijgen we een nagelfile met glitter. En het is heel glamorous. Maar er is een heel klein teleurstelling. Omdat deze kant kan je niet gebruiken om je nagels scherp te maken. Je kan alleen een zwarte kant gebruiken. Je ziet ook dat het van de lijn van kerst is. Oké, eigenlijk weet je wat? Allemaal producten hier zijn van de lijn van kerst. Dus sorry, dat was een misverstand van mij. Alle producten zijn van de lijn van kerst. Het volgende product hebben we dit gekregen. En dan denk je, wat is dat? Dit is een schoonmaker voor je brush. Dit is een kleine brush en ook een schone brush. Maar die doe je gewoon zo. Die doe je vast bij de sink en gewoon met de rondbeweging doe je je brush schoon. Helemaal schoon. Daarna hebben we een willekeurig product en dat is een eyeshadow base. Het zegt dat het een eyeshadow base voor een eye look that lasts longer than the Christmas night. Dus ja, er zitten allemaal kerstproducten in deze adventskalender. Misschien hoort dat ook zo, maar dat krijg je niet in elke adventskalender. In Essence adventskalender blijkbaar wel heb je allemaal kerstproducten. Dan krijg je een heel prettig gevoel. Daarna krijgen we een heel leuke duo. Eerst, dit is een Luminous Blush. Het zegt be merry and get a jingle glow with this rosy luminous blush. En inderdaad, de kleur is rosy en helemaal leuk, prettige kleur. Niet te fel en ook geen sparkles. Dat vind ik ook goed voor de blush. Weet je, je hebt highlighter voor de sparkles en blush kan ook zonder. Maar
Verder hebben we ook hetzelfde verpakking, een highlighter gekregen. Ja, het is een glow more beautifully than every Christmas star with this shimmery highlighter. Ik vind de beschrijving zo leuk in deze producten. En hier zeker krijg je heel veel shimmer, heel veel sparkle en heel mooie gouden kleur. Dit duo is op zichzelf al een leuk cadeau. Dit kun je gewoon in de winkel kopen. Die zijn ook goedkoop. Een heel leuk cadeau. De laatste 2 producten zijn een beetje willekeurig. Maar oké, eerst krijgen we een hydraterende maskertje voor je handen. Op de verpakking is niet verstaanbaar hoe je dat moet gebruiken. Eigenlijk het zegt dat jij dat gewoon als verzorging kan gebruiken tijdens de dag. Maar ook kan je voor de hele nacht dit aanbrengen. Daarna zegt er dat je meer effect krijgt als je een katoenen handschoen hebt. Dus weet het niet. Oké. Hands as soft as the first snow, enriched with urea, vitamin E and hyaluron. The moisturizing hand mask leaves a super soft feeling on the skin. De laatste, en die vond ik zo leuk. Dat is een face jewelry en krijg je zo prachtige stickers. Nee, ik vind die stickers echt prachtig. Deze zijn 48 stukjes. Dit kan je ook aandoen voor een subtiele make-up. Dus het is niet alleen voor de party make-up. Een hele mooie gezichtsjewelry vind ik. It's the season to shine with this festive self-adhesive face jewelry. Create your own unique Christmas look. Dit was het over deze adventskalender van Essence. Ik vond het een hele leuke adventskalender. En ook als je kijkt dat het niet heel duur is en je kan die overal kopen. Ik vind dat nog leuker. Ik word vooral blij van de variatie van de producten. En eigenlijk kan je allemaal die producten gebruiken omdat die zijn voor elke dag. Maar oké, vind je misschien een andere adventskalender leuker? Of heb je een andere opinie over deze adventskalender van Essence? Dan kan je de comment hieronder zetten. Of andere filmpjes in mijn kanaal kijken. En anders wens je een mooie dag of avond. Doei!